Mhm. Ik begin altijd met het woord goedemorgen iedereen. Goedemorgen, goedemorgen, odi odi. Ik ben thuis. Dadelijk mogen we tappen op Chinjunta. Even een drukte van je welste. Mijn shitaki continu dat ik bezig ben. En meestal werk ik alleen toch, dus dat drukke hebib chinso Jimmy. Dus daar langer, meer heb een paar uurtjes rust. Dan kom ik even praten tot mensen die mij willen verstaan. En mensen die me willen begrijpen en kunnen begrijpen. Dus dan, met jou wat mooi sweet odi. Na zonde mante ja, contact op Chitori. Ten eerste, ik had X gepost. Abra atin sensi sani, de chimoni. Die mensen steeds voor hun deuren zien. Is iets dat ik ook vaak tegenkom op mijn erf. Maar vele mensen vragen wat dat te betekenen. De aksmisana a betekenis. Taki desma etrowe money tapi passi. Tapi passi of de man etrowe money. Tapu yu jari of yu mofodoro. Is iets dat vele mensen niet durven te vertellen. Maar ik ben hier als eye-opener en Montego Sana de Sani. Ten eerste wil ik eerst zo starten. Kijk, God heeft de mensen vrije wil gegeven om te doen wat we willen. Gadoji ala libisma a vrije wil, fuka libi fa uwani. Ushifa asong eschein ja, ushina loktu fa asong eschein. Asong neschein so di gudumang. Asong neschein so di Hindustani, Japanese, Nisi, Ingi, Portugisi, Libanese, Amerikaan, Afrikaan. Asong eschein di ala. A eneste fasi feine shi a son feine fira sona te jude in you egi oso. Dat toch wel te you kadoro yoshi a daglig. En wat men niet weet, meestal, je hebt mensen die voor mensen willen bepalen. En dat is eigenlijk de grootste vijand die wij zelf creëren, omdat mensen voor anderen willen bepalen. Maar soms laten mensen hun leven voor jou bepalen. Maar ik bepaal jullie bij. Daar zijn er verschillende redenen daarvoor. A eerste fasi, fasma, ik bepaal jullie bij. Meestal na te op een bedelachtig mentaliteit. Dat na one of de moro biggie sani sa let op in a libilek libisma. Het moment dat je lui bent, het moment dat je steeds een cheporti mentaliteit hebt, het moment dat je altijd bijvoorbeeld zielig probeert te doen, je hebt geen daadkracht, je durft niet om een stap te nemen van vooruitgang, je durft niet om op te staan om te zeggen dat vandaag aan de dag, ik ben ontevreden met wat ik heb, ik ga het verder zoeken, maar blijf altijd positief. Onulibisma, sma ofeni stof na you tapu, te u abiwang ando mentaliteit, te u abiwang bedel mentaliteit. If u yunawa man, je bouwt op trauma waarde, yunawa umasma, je bouwt op trasma waarde, dan je trombegi man. En te je trombegi man in alibi, dan ga je niet meer een grote mond kunnen hebben. Weet je waarom? Omdat je rekening gaat moeten houden dat wat je vandaag aan de dag hebt bereikt, dat eigenlijk mensen jou die power hebben gegeven, dat je vandaag een auto hebt, dat je vandaag een brom hebt, dat je vandaag een huis hebt. En als je dan wil praten, ga je niet vlot kunnen praten als mij. Weet je waarom? Omdat eigenlijk je gaat rekening dienen te houden naar asma, san power you in alibi. Akande you brada, akande you sa, you brada, you omo, you tante. Zolang was ma ji wan push, akande ook to in a politiek, yum sabitaki, you no man tak tranga. Isap ote yo man tak tranga, te you sap tak you delek mi. If you sabitaki you na manegre in e bukunu di tramang, fu de ji, fu, ye tro homo, ye du bepaalde sanifica re mooi wagi, je doet bepaalde sanifican bouwen oso.
Je doet bepaalde sanifi kan bereiken je doel. En de man taki trauma geluk. Je geluk de in trauma saka. Jouw geluk is bij de mannen die je eigenlijk geld van ze probeert te nemen op een slimme manier. Je koloku nafteshi da kwa man bereik en doel dat je debu nanga gudumang. Isa bepaalde sma de lop debu nanga gudumang. A gudumang kan tijdens sa awani. Omdat a gudumang ap altijd was aan in een ide. Na dimi ap money makes ma e compet me. En soms te we denk dat is massa ap money low. Ze zijn niet gek. Ze weten altijd dat als ik niks had in de wereld, zou ik geen vrienden hebben. Maar omdat Gado Sarmi, mitro-miljonair, dan ga je altijd knechten en slaven om je heen hebben. En je hebt mensen die zichzelf eigenlijk ontwerpen, ze ontwikkelen zichzelf om slaven te worden van rijke mensen. De man loopt te je mooi waggie, de man loopt te je. Vooral de luilakken die proberen niks te doen. Dan moet je op een onderwerp. En na lesman, na wisman. Usap sa na wisman, wans masane proberi fu opposeke sting. Wans masane bribi tak akan bouw wan bigi osaka rei wan bigi wagi akan buy wan jari. Desma dat die meestal de no abi self-belief. En iemand die geen self-belief heeft in het leven, gaat altijd achterblijven. Reden waarom? Allah wisi, sayeshi. Ontwikkeling voor wisi, na takru maniri. Teshi wasma abi wisi denki, na te ashitaki, alas watralik sara. If wa lesman, eshiu, taki emek muiti, I buy one bicycle, je bowie, also I buy one jar, je op one business, je op one winkri. Je komt op Facebook, je probeert voor opolibisma ai. Omdat die mi betaken ba adot je voeding, je stoording. Ik heb het altijd gezegd. Wie geen boter op zijn kop heeft, gaat altijd met mij in een bootje kunnen varen. Maar degene die zich aangesproken voelt, gaat de meeste hatende persoon naar mij toe zijn. Nogmaals, als Madi Sabi, taki e doe de sani, sami e taki op Facebook, taki e teki chinengre, e fufuru, e doe bepaalde ogri, e dongo en bakase di money man, fu ap money, a trawe plak gudu man, fuka ap wansani na libi. Je hebt mensen met een bedelmentaliteit. Dat als je sapt dat je bakru. Je bij bakru werkelijk. Je zoekt je money naar een bakru. Je zoekt je money naar een illegaal sani sanomag. Dat temi otak abrade onderwerp dat hij dat je bro automatisch. Omdat wie boter op zijn kop heeft, gaat nooit in de zon kunnen lopen. Dus met mijn topic, als ik live kom, weet ik dat hij met test bepaalde smade ati. Misap tak bepaalde sma e bron. En meestal na smasa sabitaki de do de sandat in a libi. De mekroi, de sukumetanga blakanangra, de potsma onderdruk, de wisi ondergrond, de kirisma ondergrond, de paitin passi, trowe santa sma jari. Dat is sma dat ato bronam tapuya. If you sabitaki you ne do de ogridati. Mange yo de mati toch. If you sabtaki ine do bepaalde sani. Yo ma de in mi birti toch. Maar wie saptaki in het verleden, je doet boom voor ogri. Sang inat doen als mano sabi. Natuurlijk, je trouwens man, dat te wan man ego na fesi, wat ga je doen? Je paitin passi ja man. Mij no mek moeite voor proberen, tak migado. Wat moet ik doen om ook een bicycle te kopen? Je denkt niet ver. Het zijn meestal ezels, nas mananga takru ati, burichi mentaliteit, ades marat na wisman. En wan jarusuma na wan domang. Te you shitaki me kont op FB. Je shitak bepaalde figuren. E kosi, e tek gado e spotu. Lek asan san posonet. Mi tegen des mataki. Wat moet iemand doen om mij bang te maken? Waarvoor moet ik bang? Ik ben niet bang. Hoe kan du zo wani? Ik geef mijn adres nogmaals door. De massa vindt dat de loermi.
Ik woon aan de Petrus Cairoweg nummer 88 para. Sawe Lourmi. Isap sametaki. Dus wat is het eigenlijk? Je hebt een vrije wil, je hebt een vrije leven en mensen willen je bang maken. En het zijn meestal mensen die eigenlijk geen ballen hebben. Ze hebben misschien een pistool, ze hebben misschien een wapen, ze hebben misschien een houwer. Ze rekenen op een organisatie. Ze voelen zich machtig omdat ze weten dat ze een background hebben van een minister, een background van een president, een background van een politieman, een militair, een PA, of ik heb een wapenvergunning, of ik... Nee! Dat zijn of ik heb een wapen in mijn auto, ik heb een houwer, ik heb een illegale vuurwapen. Dus ik ga je bang maken. Dat doen mensen meestal. Teyushi was maar een play gangster meestal. En hij bouwt op een schreefie. Hij bouwt op een wapen, een sanisa abi, een grondtapusani. En na grondtapusani, omdat een man schreef naar een bobo. Een man sabi tak even paiwan toeman. De ma oduroko omdat hij na massa abi angry meestal ego in den bepaalde sani en kutaki aboy tapa ukusane uroko. Bijvoorbeeld, ama saptaki amana no wa inkomen amane gebruiken verstand takaka go na fesi. Da if mi repet so wan boy nam tege taki go bong stone ta pengel e oso. Tekwa ouru go brome oso. Tekwan gongo soeteng. Mopayu. Gaat de persoon het doen. Weet je waarom? Het is een snel nyang. Ama de inwa orga, ama bariken. Het zijn meestal luilakken. Het zijn meestal mensen. Salaswatra. Et chile schrijft de gangster. Bonvoorus maar ik denk taki. Wan gangster na wan sansa in stralen uit. Kan de jopot om een tatoeage. Of de ma e bariken taki. Jongen, mina abra broodje. Of mina man se knap dat op VCB. Mina fireman. Alla de soort sandati. Na a denki dat we abi. Terwijl, wa echte wakamang. Pardon, wa echte wakamang. Wa echte gangster. Alenga mati. Wa echte wakamang. Wa echte wakamang. Gaat overal. Wat echte gangster is altijd geliefd bij mensen. Terwijl tak abra gangster, ule tak abra gangster, sa etchibri wa fake account e meki bari. Wan gangster na wasma, taki, efam wakamiti e wakamiti, efam takanga e takanga. Wan gangster ano, te you denk tak je rei wa bigi wagi, da je luku neer tap wa malanga wa chiwagi. Of je denk tak you na wa gangster, of dat ide in lanti, je chawa gong, je wakananga wa deki tak yongu, mina gunman, mina gangster. No. Wa inspecteur be leer mi wasan altijd, wa ouro inspect matif mi we kanya in duan preti. A tegi mi altijd, as massa oko tek you meestal, a gevaarlijk moro you. Maar if je dit apareti passi, altijd gado ook knap nanga you. I kan do sa you wani. Daarom in a libi, no waka nooit nanga wa wapen. No waka nooit nanga wa gong. No waka nooit nanga wa nefi. Omdat die, as massa ego na strati nanga wa nefi se je bere. Meestal as malat na ogri denki akon ekone passi. Asma ek mopo na oso, met een negatieve gedachte. Als je ziet dat mensen met een wapen rondlopen of een mes naast hun buik. Dat wil zeggen, de persoon weet dat die vijandelijkheid is gaan creëren naar een derde toe. De mens die eigenlijk niet bouwt, kotaki, amasaptak en brada na skoutu. Dat zou je denken, ama odu meestal. Ama ook napu, ama o suku trobi. Want een pana rechter, een brada na monimang, een sa na inspect, een brada na MP. Dat is smadati meestal of een aanstellerig chimboy. Sa go in wa opleiden, sa denk dat hij chawa wapen. Tap a moment dat hij na wapen na asmarat in toekomst. Na a wapen na een gado. Na a wapen sa a abi meestal na een gado. Dat sana mooi wang. A wapen sa yeshi. If a lasino shemoro. Maar onzichtbare wapen. Dat is jouw beschermer. A onzichtbare wapen sa gado jiu.
Je hebt maar één naast je buik. Je hebt maar één in je auto. Je hebt misschien ook één ergens in Chibriwang. Maar echte wapens, Refi. Na awansa eswe sa yuneshi. En dat namoro bigi wapen fugado. A wapen fugado. A geestelijke wapen. Is een kalebas. Het geestelijke wapen. Is een draaibakka. Het geestelijke wapen na een pori. Het is toffer dan een atoombom. A draaibakka a senkong na a sengwebakka wapen. A siba. Te was ma denk tak e kar yuning. E wins ogriji you. E you sap tak you no do next na asma. A wapen dat die tof mora her oru sayap in die wagi. A wapen dat die, a geestelijke wapen, die jou gaat beschermen. Het is gevaarlijker dan die hele korps waarin je zit. Het geestelijke wapen die je hebt, omdat vele mensen een grote bek hebben. Ze denken dat, je gemine brief de san dat die, de san dat bijgeloof, takrubonu, obja. Het is een waarschuwing. Het is niet om mensen te bedreigen. Als je iemand bedreigt met een wapen, dat je iets met iemand wil doen, het gaat maar één keer afgaan. Je gaat een fles nemen, je gaat het één keer gebruiken. Maar teyu kira kakaforu, ik kroon etane ede, omdat a geestelijke Oroko, ik geef jullie maar een stukje voorbeeld naar Abigi Basisa de Bekar Bouta. Alla de man, sa feta man, dabe da libi. Alla de man sabe wins ogrijama potistone pasi. A prasara sibi, sami betegi ding, tak Oroko. Ushitak Oroko werkelijk. A prasara sibi, sami be hard release na doti. Sam tegi tak basi yuno deti de moro. Maar ja, po prasara sibi jana mito goed. Het gaat werken. En dat is het stukje. En niet om mensen bang te maken. Maar ik wil jullie wijzen hoe dingen zijn. Facebook. Ik gebruik Facebook niet negatief. Je mag je comment leveren als je oneens bent met iemand. Maar iemand onterecht neerhalen. Een persoonlijke fighting naar de persoon. Het kan je de dood kosten zonder dat je het weet. Het kan je de dood kosten. Het kan je kinderen de dood kosten zonder dat ze het weten. Het kan je dood kosten. Aka kost je libi. Wa makeri. Wa sani. Aka kost je wa geestelijke verzwakking. Lichamelijke verzwakking. Weet je waarom? Te was mano duwa ogri nanga you. I denk dat je op machti. De denk dat je op pina asma. Je die perasma. Omdat die op wa machti. Omdat je op wa wapen. Amoro bigi wapen voor wa libisma. Na emofo. Na de woord sa je gebruik. Bijvoorbeeld na apisi voor saramakaner. De ma op wa drongen naki. Ap dron dati. Na wa dron sama kan nak dron da man naka dron commit you. Dat dron sama nak commit you. Bijvoorbeeld. Dat te ama naka dron dat commit you. Dat yo shitaki asan wansan omiti. Asan sa omiti bijvoorbeeld. Je kan niet eruit komen. Yabi wang woortu sa yo taki. Yabi singi sa ye singi. De mai kade taku kanda. Dat yo kanda wan kanda. Bijvoorbeeld. Toch? Yo kanda wan kanda bijvoorbeeld. Da kanda sa yo kanda. Toch? Yo singi wan sani. Ay, yo singi wan sani. Da singi sa yo go singi. Bijvoorbeeld. Da yo singi, da yabi singi sa yo singi. Karasma ye purne sting. Teshi wan mang e kari wismang. Ika saptak ago lukusan de in yu bakasei. Te you no suit you finger going was married. You no sabitak ame wisi. Te you no probeer was ma. A dry baka. Sa asma no dus ogri nanga you. They denk taki yo kom test asma. Da wan de yo waka yo fadong. Doodsoorzaak nummer 1, je weet niet hoe het komt. Omdat meestal een film
Je vergeet die, omdat vele mensen vergeetachtig zijn. Wat ze in het donker gedaan hebben met de ander, zien ze meestal niet. Ze verstaan het niet. Ze vergeten wat ze hadden gedaan toen niemand in de buurt was. En later gebruiken ze het. En dat tekele nakding dat de longo suku yepi so lazy. Wel, isap omen konja na misami yagigwe. Isap omen konami ko play heilige boontje. Dat die ajeje oluku da je sitak abe kirisma in het verleden. Ajeje sitak amabe du bepaalde sani. Amabe de bastap wa uroko. Ama yagi desma. Ama di perdesma. Ama du bepaalde ogri. Ama waka etek de man vrouw. Ama waka et di persma. Ama taisma winti. E du bepaalde ogri. Dat meestal teresma dat e kon bigi. Dat wat denk je dat ze doen? Dat de proberen het doen heilen. Omdat ze vergeten wat ze in het donker hebben gedaan. En dat keert meestal terug. En als ze dat vergeten ze dat die na die de shitaki de bige baba. De bige malengri. Je shitak slag en nakding. De kisi kanker. De kisi bepaalde broedu en nakding. Suiker en nakding. Bepaalde takrusan en bige gebeuren na ding. Ze horen stemmetjes zonder te zien wie ze roept. Ze zien dingen, eigenlijk gevoelens. Ze krijgen bepaalde koude rillingen in hun lichaam. Meestal vergeten ze. Ze vergeten. Ik kom hier om jullie ogen open te maken. Omdat vele mensen zeggen. Taki, imluku iniwama seme kwa fake account is een poepajantje. Een poepajantje is makkelijk te herkennen bij Facebook. Op Facebook. Een klootzak meestal. Zoals een soort klootzak zou je test me. Met tegen dat mijn adres is niet moeilijk te vinden. Mijn adres is gewoon aan de Republiekweg nummer 88. Waarom zijn jullie bang? Als jullie me op straat zien om mij aan te raken. Als jullie vinden dat ik een woord heb gebruikt die eigenlijk bij jou past. Dat ik ben roof, ik ben wissi, ik ben doogri. Ibe porma nanga vrouwelijke relatie. Iba blakka nanga ja bakru. Ibe propi bakase je doe bepaalde sani. I doe bepaalde ogri. Illegaal sani. Ibe wisi ma. Ibe mekroi. Ibe dusan ina dungru. Natuurlijk. Je vieri aangesproken. Nou wat willen jullie? Ik moet rennen. Ik moet bang worden. Ik moet huilen. Nee. Ik ga altijd beleefd tot iemand praten. Omdat hij alles wat iemand kan doen. Dezelfde zintuigen die je hebt, die je tegen iemand kan gebruiken, kan de persoon weer tegen jou gebruiken. Zo simpel is het leven. Zo simpel is het leven. Wat moet je doen om iemand bang te maken? If you shitak was mijn vrede die you, meestal, na asansa asma denk dat ik kan doen aan you. En meestal gaat het om een wapen, een pistool, een houwer, een mes of bouwen op een organisatie. Nee, nou wat dit is nog de. Ik heb geen ruzie met mensen hoor. Dit is gewoon een voorlichting aan mij bij wat doen. Ik heb geen ruzie met mensen. Ik wijs mensen gewoon hoe het leven geleefd moet worden. Begrijp je? Het zijn meestal poepajantjes. Zijn me qua fake account. En als je de poepajantje gaat bellen, meestal hij vrede tik op. Alades masa eko live op Facebook. Nanga de face big up. Alades masa eko na Facebook. Het tak gewoon puurlijk me. Big up. Teachile ma eko si. Baka baka. De mana SpongeBob. De mana SpongeBob. De mana Bugs Bunny. Ai. De mana Gotro Watra. Ze durven niet. De mij play. En weet je hoe bepaalde mensen reageren op Facebook? Als je met een onderwerp bent gekomen, dan gaan ze proberen te corrigeren eigenlijk wat je hebt verteld. Dan gaan ze deskundig de mataki weken na beschouwing. Meestal, te apriep zakba, in de ring, kunnen ze je bek niet openmaken om te zeggen dat je een links-rechtskaak moet gebruiken of een low kick of een mawashigeri. Nee. Als ze naar een voetbalwedstrijd gaan kijken, dan gaan ze zeggen dat bijvoorbeeld Messi heeft skopabal zo. Ronaldo no do abamboom. A keeper swaki. We tak furu gooi naar gotapa veld.
Biggie boy bem nakamane ede. Go tapaveld. Go naar ring. We tak-taki. Zo is het ook op Facebook. Als jullie onderwerpen hebben. Jullie weten dingen. Jullie willen een voorbeeldfiguur zijn voor Facebook. Jullie hebben een bepaalde talent. Jullie hebben een bepaalde gave als mij. Waarom komen jullie niet met jullie eigen onderwerp? Als u ziet dat iemand live komt om iets te presenteren, om een stukje lering te geven aan mensen. Waarom doen jullie dat niet? Meestal als iemand met een onderwerp naar buiten is geschoven, dan gaan jullie komen blaffen. Wat weet je, dat ding gaat niet zo moet je het aanpakken. Waar is je eigen telefoon, je eigen MB, je eigen internet? Om eigenlijk live te komen, om mensen ook een voorlichting te geven zoals ik dat doe. Dat hebben jullie niet. Dat wil zeggen Ununa SpongeBob. Ik groet. Klootzak. Mensen willen me bang maken, Mikado. Ik probeer bang te zijn. Ik ben bang. Is de vap koi die sola de chief me. Ik had de chief me go luku wandelmars. Kan de mim luka mi baka. Wamaka sluipen ko kap me. Kan de mim luka mi baka wan van danga mi wagidja. Dadelijk kwam mijn reikong. Kan de dadelijk mi tek mi motor fix dam go koiri. Dan bisiwa groep dam gooi dat de man lo tep lo pet mi. Feestje mi dat afrede man. Uno conformiere lek voor pritrama edere me beguere. Me begi des mara sa tegen mi. Uno val mi anjera. Ulip mi ma prouwang op chief sorgo. En bovendien, Santa Boma. Santa Boma scootpost. Is niet voor jou alleen. Jusa bel strafu obelesi. Ileka you, ilek Santa Boma you eigendom. Asem sa zij doe, wat Rama kan doen ook toe. Asem sa zij doe, tak ijukwama. Wama kan gebruiken asem sa dat toe. Asem sa zij doe, tak ik kan sluipen go kotma of go broma oso. Alla zij doe wama kan doen toe. Zo simpel is het. Ik gebruik wat go voor go zoet wamang. Amaka gebruik wat go zoet toe. Wat volgens bepaalde man, tere mana oru straf man, de mana gangster, dat tere man ga strafu, dat de oalis bibe da strafu toe, de bawa kamerbaas lappe, dat mina first offender, want mi be ogri toch, dat gooi na strafu, dat ma shi ready man, dat ma tak ready man, so bini saka. Dan tak next, mi tak betru de fu gewoon jere, dat wa test ready man. Dama test ready bag, dama koi misaka. Play gangster, dam luka wala lafu. Ten mi kis voeding, a me play wakawa jimi. A ready man dat beta na mi dek in de buurt voor Mungo. Maar am a 2 maas dat a straf ma betag. Dat was zo de matig. Dam mi lure, dam srota doro. Dam loka doro na mi nange wabe di na cel. Direct de kel isoleer mi pota odro grofu beka. Direct de kel pot ma odro sei. De wa isoleer mi la dugru sela gro. 3 day ik moest gaan banen met begeleiding. Isa pusede. Ama be de ogrima van strafoso. Lukumi anuja. Luka bonyo be pretty. U aksene fesede nou tegun. Ik kon liep de tori nati. Miko oruba ik ben nu boven de 50. Dus lief te relax. Ik heb nog toekomstplannen, dus dat was mijn kleine commentaar. Dat was mijn kleine live. Ik hoop dat de haters at da uno nogmaals unaf speur me op met de Republiekweg nummer 88. Ja? En voor 4 doen wasani ukako gewoon vrij at da uno hoor. Odi. Prettige zondag verder. Vooral voor de haters. De jarusumang mi barodi hoor. Odi.